danke per seguito con noi. Un'altra intervista con noi in Olanda, dove non si vede che si riconosce con un altro giovane positivo. E ovvio che il suo maggior non è di Corsau, e la nasce anche in Olanda, dopo 6 luna nella Baia Corsau, e dopo 6 luna trova in Corsau e la Bia Olanda. Quindi, da comprendere il papiamento, di me spesso il suo maggior non è di Corsau. E anche il sangue di Corsau, dice. Oggi abbiamo conversato con Alvin Florentina, e abbiamo contato un po' di sua vita, anche di suo lavoro, però anche di linea di pagna, che il suo amico non ha qui in Olanda, non solamente una linea di pagna, però ha differenti accessori maschili che ha. Sì. Vanno a riconoscere con Alvin. Quando non sono tegi, chi è Alvin Florentino? Wie Alvin Florentino is? Alvin Florentino is een koppige jongen, leeft van zijn moeder. Ik ben 30 jaar oud. Ik kan niet echt stilzitten. Ik moet bezig zijn met mijn handen. Mijn voorliefde is techniek. Dat was sinds kleins af aan al. Merkte ik al dat ik techniek heel interessant vond. Dat maakt ze uit, wat voor techniek. Het kan zijn van telefoon, auto, tractor, noem maar op, als het maar techniek is. En ik weet nog van mijn moeder kreeg ik de eerste radio. En die had ik toen een beetje uit elkaar gehaald om te kijken hoe het werkte en zo. Dus zo merkte ik al een beetje dat ik techniek leuk vond. En toen kreeg ik mijn eerste computer. Nou, dat vond ik dan ook echt heel erg mooi om te zien. En daar ben ik ook een beetje in verder gegaan. En later voor opleiden ben ik dan audiovisueel gaan doen. Okay. En dan ga je ook echt het apparatuur bedienen, beeld, licht en geluid. Voor concerten, feesten, evenementen, vergaderingen, bruiloft, cameraregistratie. Noem maar op, dat doen we allemaal. Nu ben ik dan zelf gedeliceerd dan bij de Shell, de oliemaatschappij. Niet dan bij het tankstation, maar op kantoor. Ik ben verantwoordelijk voor de techniek in alle zalen. Er zijn een stuk of ongeveer rond 200 zalen zijn het er. Die zijn allemaal identiek. Ze hebben gewoon een projector. Sommigen hebben een scherm. Videoconferentie, audioconferentie. En ik zorg ervoor dat het allemaal draait, blijft en draait, houdt. Op het moment dat het kapot is, zorg dat het gerepareerd wordt en dan is het weer in orde. Ik assisteer die mensen ook nog als ze niet weten hoe het werkt. Daarnaast, als het vernieuwd moet worden, dan breng ik een advies uit wat ze het beste kunnen vernieuwen en hoe ze het beste kunnen vernieuwen. Hoe heet je studie Cuba, zit er over? Hoe heet je? Audiovisueel technicus. Oké, en toen onderbaas studie zaak je naar qua universiteit? ROC, dus regionaal opleidingscentrum. Ze hebben hier in Hulsum, toevallig. Dus volgens mij 15 minuten is het met de fietsen was ik heen en weer. Dus dus anderhalf jaar praktijk en anderhalf jaar theorie. Dus dan ga je echt met de lampen ga je werken, met de camera's ga je werken, met de mengmateriaal ga je werken, microfoons. En daarnaast, na de anderhalf jaar, ga je erbij anderhalf jaar stage lopen bij 3 bedrijven. Dan ga je een half jaar stage lopen voor beeld, half jaar voor licht en een half jaar voor geluid. Okay. Ik heb een half jaar bij het licht gewerkt, of stage gelopen dan. Het licht hier in Nederland, althans het bedrijf Het Licht, leveren 70% van alle reclames voor Nederland. Dus al die reclames die hier op tv in Nederland zijn, die heb ik in onze studio gedaan. Ik heb zelf nog een keertje ingevallen voor een persoon die niet kwam opdagen voor een reclame. Toen kwam de regisseur naar mij toe. Die vroeg van, kan jij invallen? Dat heb ik gedaan. Okay. En de andere keren heb ik bij Heuvelman gedaan. Beeld en audio. Heb ik bij Heuvelman gedaan. Heuvelman is het bedrijf waar ik nu nog steeds ook werk. Na mijn stage heb ik gelijk vast contact gekregen als eerste, als enige ook. En ben ik daar verder in gegroeid. En nu ben ik dan bij Shell gebeland als een deliciersplek. Dat is gewoon mijn vaste plek van maandag tot mijn vrijdag. Dat doe ik mijn ding gewoon. En daarnaast heb ik dan nog een eigen bedrijf samen met een vriend van mij. Hoe dat een beetje gekomen is, ik wist ook nog wel dat ik niet echt lang voor een baas wilde gaan werken. Ik wilde wel wat voor mezelf gaan doen. Ik wilde ook financieel onafhankelijk zijn. Dat hoeft niet per se dat ik rijk wil zijn of miljonair wil zijn. Ik wil gewoon mijn rekening kunnen betalen. Ik wil gewoon leuke dingen kunnen doen. Ik had zelf niet echt verwacht dat het in kleding zou zijn. Ik wist wel dat ik gewoon mijn eigen baas zou zijn, maar ik wist nog niet echt in wat ze zou zijn. Ik had wel altijd iets met kleding.
Het was niet zo dat ik echt de kleding volgde, ja. Maar ik kon gewoon dingen wat mijn eigen smaak was. En ik merkte al gauw ook gewoon, en dat van mijn omgeving ook, dat ik, dat het wel altijd matchte als het ware. Ja, een aantal jaar geleden, dat is ja, ergens in 2012, ben ik weer in contact gekomen met een oude vriend. Dat is een broer van een vriendin van mij. En zo ben ik eigenlijk weer in contact gekomen met hem. En een keertje liep ik achter hem in het centrum, En had een tas om. En ik zag ze naar die tas kijken. Zo, en ik van, hé, dat is wel een mooie tas. Ik zeg tegen hem, hé man, wat een vette tas. Ze zeggen, ja man, dankjewel man. Ik heb hem zo gemaakt. Oh, weet je. En zo is het begonnen, weet je. En toen zei hij, ja, weet je, sinds ik 3, 4 jaar ben Nike eigenlijk al. Nike al kleding. En het is mijn passie, weet je. Het is mijn ding gewoon. En ja, dat klikte gewoon één keer gewoon, weet je. Dat was gewoon een eye-opener. En want toen de tijd werd ik ook wel een beetje gemotiveerd door een andere kledinglijn in Nederland. Dat is je weet zelf. En die zei al van, joh, als je dingen wil doen, moet je het ook gewoon doen. Yeah. Ook sowieso mijn kapper. Ik had toen de tijd dreadlocks. Mm. En daar ging ik naar Amsterdam toe voor de kapper. En Amsterdam is een heel, Amsterdam-Oost, dat bij mijn kapper Vlamma, dat is een heel erg motiverend gebied. Mm. En je zijn allemaal mensen, allemaal jongeren die dingen doen. Yeah. En ja, je wordt daar gestimuleerd door, als het ware, weet je. Je hebt zoiets van, oh, oké, weet je. En toen kwam ik achter dat een paar van die gasten ook een kledinglijn oprichten. En toen kom je achter van, hey, het is niet echt zo moeilijk om een kledinglijn op te richten. Het heeft wel wat nodig, weet je, maar het is niet onmogelijk, weet je. En een beetje research gedaan en zo ben ik wel achtergekomen dat een andere kledinglijn, Black Bananas, ook heel... Ja, niet echt heel simpel is begonnen, maar heel mooi. Die is gewoon, op Curaçao was hij en hij liep daar stage. En toen heeft hij gekke teksten gewoon op t-shirt gedrukt, de strijkijzer gewoon. En heel veel mensen hebben dat gewoon gekocht, die waren helemaal laars over. En zo is hij eigenlijk zijn eigen lijn begonnen, dat noemde hij Black Bananas. En toen hij is in de Nederland gekomen, is hij daar verder in geborduurd. En heeft hij de Transformer Monkey heeft hij bedacht. En daar heeft hij de kledinglijn verder op geborduurd. Maar dat is gewoon puur gewoon heel simpel t-shirtjes maken. En mensen die vonden dat tof. En daar is hij gewoon verder mee gegaan. En mijn eigen reden, of onze reden waarom we eigenlijk dan kleding zijn begonnen. Of een kledinglijn ben begonnen. Is dat ik merkte dat er veel kleding was. Wat niet echt naar de kwaliteit toeleefde. Je betaalt veel, maar de kwaliteit is gewoon laag. En dat hoeft niet per se. Of de kwaliteit is heel hoog, weet je, maar daar betaal je ook gewoon godsvermogen voor. Ja, dat hoeft ook gewoon niet. Weet je. En, ik zou zeggen, we zijn niet goedkoop, maar we zijn ook niet duur gewoon. Weet je. En je betaalt echt gewoon voor de kwaliteit voor de kleding. En geen fabrika, geen fabrikage werkt, gewoon handgemaakt. Met kwaliteitsstof ook. En er wordt wel echt gewoon gekeken naar de details ook. Per bandi di sei, bandi di pagna, bossanti in pecci, bossanti in bril, case di telefoon, in mascos, bossanti asia parte di pagna. Ja, we hebben bij de kledinglijn hebben we ook nog in het begin, toen de tijd, hebben we 2 zonnebrillen aangebracht. Eigenlijk ook toen we begonnen zijn met, we zeiden tegen elkaar van, nou, laten we gewoon kleding of iets met kleding gaan doen. Yeah. Zo zijn ontwerpen een beetje begonnen. Zo is het naam Fine Class bedacht. De naam Fine Class heb ik afgeleid vanuit... Fine Class is eigenlijk iets Amerikaans. Er zijn eigenlijk 2 losse woorden. Vroeger gebruikte men Fine Class als... bijvoorbeeld, er kwam een nieuw auto uit. Dus, wauw, dit is maar een piece of Fine Class. Weet je? En dat een stuk Fine Class, dat is voor iemand anders heel anders. Dat is voor mij anders en voor jou anders en voor de mensen thuis anders. En juist vanwege dat als het ware, en ook gewoon puur omdat Fine Class, het woord vertegenwoordigt zichzelf al gewoon. En dat vond ik heel mooi, daar heb ik een 1 woord van gemaakt. Gewoon dus, en zo is onze kledinglijn Fine Class. En wat we toen met ontwerpen zijn begonnen, merkten we eigenlijk al dat we een beetje meeliepen met de mode. De dingen die ik bedacht en samen met mijn collega hadden we gemaakt.
half jaar later kwam de grote Louis Vuitton, Gucci, kwam de grote merken daarmee. Dus we hadden zoiets van, weet je, we kunnen het wel, weet je. We hebben wel die inzicht, hebben we gewoon. En toen hadden we onze eerste bamboe zonnebril aangebracht. Die bamboe zonnebril waren de eerste mee. 2 jaar later is toen Ray-Ban gekomen met bamboe. Vogue is gekomen met bamboe. En waar wij waren al 2 jaar eerder, hadden we de bamboe zonnebril aangebracht. En de bamboe zonnebril die was ook binnen 1 dag was die ook uitverkocht ook. Dus dat zien we dat het ons wel lachers waren. Zeker die inzicht hadden. En zo hebben we ook nog mutsen uitgebracht. T-shirts hebben we het uitgebracht. Telefooncase hebben we aangebracht. Eentje heb ik toevallig nog wel bij me. Yeah. En, maar we werken ook samen met diverse mensen. Zo werken we samen met de music label, Bakaya. Okay. Daar hebben we een banner voor gemaakt voor hem, samen met onze logo's. En die gebruikt hij voor als optredens en dat gaat zo door heel het land. Daarnaast een ander maatje mij, die is een tattooartiest, Slick Nix. En voor hem hebben we had al een logo, alleen die was getekend, had hij zelf getekend. En daar hebben wij een vectorbestand van gemaakt. Gewoon echt een mooi logo, dat hij gewoon over kan gebruiken en bedrukken. En we zijn nu bezig met een shirtje voor hem aan het maken. En dus in principe een soort merchandise als het ware, zodat je kan zien. Daarnaast zijn we nog bezig met een andere rapper, die ene rapper van de buurt. Een hele goede artiest uit Weesp. Die... zeker ook de liefde en ons showde die jij in de kleding zag. Ook gewoon de potentie die... hij zag potentie in ons en wij zien ook potentie in hem als het ware. Dus dat, en die klik was ook gewoon heel goed. Weet je? Dat is belangrijk, die klik met die mensen die je nodig hebt. En, dus we doen ook niet alleen echt een kleding... onze kledinglijn bestaat niet echt alleen uit de ontwerpen die wij zelf maken. Het wordt aangebracht in de winkels en in de shop. Daarnaast doen we ook nog gewoon customizen. Dus heb je als iets van, joh, ik heb een shirtje, dat wil ik customizen. Ik wil daar een ander printje hebben voor mijn mouw. Kan, doen we. Zeg je van, joh, ik heb vanavond een feestje of ik heb over een paar weken een feestje. Ik wil graag een mooi jurk hebben. Fixen we ook voor je. Kledingreparaties, iets van kapot, kunnen we ook gewoon voor je maken. Logo kunnen we ook voor je bedenken. We hebben ook een aantal keren gemaakt. Daarnaast hebben we ook een schoen ontworpen voor een Amsterdamse merk. Noem je in principe op. Die diverse dingen doen we. We houden ons wel bezig. Wel echt onze hoofdtaak zijn wel de kledinglijn in de custom-made afdeling. Dat zijn wel de hoofdtaken. En in principe kunnen we het nog makkelijker bij hebben om de kleine designs dingetjes erbij te hebben. En het is ook... ik help ook graag mensen ook. En die tattooartiest, Slick Nick, die is net begonnen. Ja. En weet je, dat is... ik help hem weer met zijn naam groot te maken. En hij helpt ons ook weer met ons naam groot te maken. Want in die tattooshop waar hij werkt, liggen ons product ook weer. Weet je? Dus het is een win-win situatie ook. Dus ik help gewoon graag mensen. En als die mensen ons ook kunnen helpen, ja, dan is het echt helemaal mooi meegenomen. Kiko tá next, Kiko tá e seguinte coisa que você quer assim com enter e brand aqui. Waar we echt heen willen gaan, dat is echt bekendheid in Nederland. En daarna wil ik eigenlijk wel naar het buitenland gaan, eigenlijk wel Amerika. Wat voor ons wel belangrijk is, dat wij exclusief blijven. We zijn gewoon niet over opgegeven, maar zijn we niet echt overal te koop. De webshop die hebben we nu wel. Maar er zal nog aan, er zal liggen aan hoe de toekomst of die webshop zal blijven staan, ja of nee. In principe wil ik gewoon een bekendheid hebben als Gucci en Louis Vuitton. Maar die hebben ze ook gekregen vanwege de producten die ze gekregen. Ze hebben ook gewoon kwaliteitsproducten ook neergezet. Dus ik hoop dat ik die bekendheid ook zal krijgen door die kwaliteit die wij neerzetten. Ook net zo'n hoge kwaliteit. En eigenlijk met die bekendheid wil ik eigenlijk zorgen dat wij gewoon, dat de mensen gewoon naar die winkels gaan om de producten te kiezen en te passen. En dat is ook gewoon een stukje, het is ook gewoon een lekkere feeling als je naar de winkel toe gaat
En kijk, we liggen ook niet in een Sena bijvoorbeeld. Weet je. We liggen wel in een goede fashionwinkel waar je goed geholpen wordt. En die wel een mooi prijs bij zit. Dus weet je, het is ook een stukje aandacht wat de klanten ook gaan krijgen van, bij de kleding die ze kopen van ons. Je loopt er binnen toe en krijg je op koffie, wat dan ook. En je wordt geholpen met je kledingstuk en je kan gewoon goed passen gewoon. En de kleding, dat is ook gewoon... het is niet helemaal fit size al. Het zijn wel getailleerde kledingstukken allemaal. Man, vrouw. We zijn nu bezig met de man. Vrouw zijn we nu. Er komt er dan aan, vrouw. En uiteindelijk willen we ook naar de kinderen toe gaan. Maar ik wil wel goed in fases uitbrengen. Ik wil niet dat de focus op een gegeven moment verloren gaat. En dat die focus moet wel blijven. En die focus voor mij, dat is wel erg op de kwaliteit en de punch op de i. En de prijs-kwaliteit verhouding moet heel erg goed zijn. Sí, tengo un enemigo que se llama brand aquí, una temporada. We zijn arriba Facebook, website. Ja, we zijn op Facebook. Fireclass, als je Facebook googelt zoekt, dan zie je Fireclass, zie je ons. Als je sowieso ook Fireclass googelt, dan zie je ons ook ertussen. Instagram hebben we ook, dat is Fireclass Store. Twitter ook, dat is ook een Fireclass Store. Een webshop, de website hebben we ook, dat is fireclass.clothing. Dus in plaats van .nl of .com is het .clothing. En dat is ook nog iets, dat wij waren de eerste in Nederland die dat hadden. Want je moet je nou gaan registreren bij bepaalde bedrijven voor je bedrijf. En bij .clothing krijg je ook een e-mailadres. Hè. Bijvoorbeeld onze informatie, e-mailadres is info@fireclass.clothing. Dus als mensen nog een vraag nodig hebben, kunnen ze daar naartoe sturen. Maar met die e-mailadres moet je ook gaan registreren bij die mensen. En die systemen zeggen van .clothing. Nee, dat klopt niet. Dat moet .com zijn of .nl. En toen zei ze al van, nee, je bent de eerste gegaan. Dus, en dat zijn bedrijven die... alle grote bedrijven van Nederland hebben, die het gewoon zien gewoon. Dus dat, ja, als hun dan zou zeggen van, ja, je bent wel een van de eerste die het gewoon hebben, dat was wel een, dat was wel vet om te horen ook, wel iets moois. Dus fireclass.clothing, dat is onze webpagina. Als je vraagt, dan kun je ook naar mail sturen naar info@fireclass.clothing. Que mensagem você tem para todos que estão com a cabeça da Wagba aqui? Voor die mensen heb. Als je echt iets wilt, moet je gewoon gaan. Wat wel belangrijk is, is dat je het echt voor jezelf moet doen. Je moet het ook echt willen. Op het moment dat je met iemand samenwerkt, moet diegene ook willen. En dat, ik werk samen met een vriend van mij. En wat je moet beseffen op het moment dat je met een vriend gaat samenwerken, is dat er een risico staat dat je de vriendschap verkloot, om zo grof te zeggen, tegenover de zakenrelatie die je tegenover hebt. Dus je moet een balans zien te vinden daarin. En als je dat niet kan, ja, dan zou je wel een hele goede vriendschap verpesten gewoon. Dat is wel heel minder. En gelukkig hebben wij een hele goede band, qua vriendschappelijk. En op een zakelijk gebied ook. Hij kent mij ook, dus op het moment dat ik... mijn mond ophef, als er mijn stem ophef, van joh, dat moet ik nog even doen, dan is het niet gelijk van, weet je, nou, het is gewoon van, cool, weet je. Maar dat is gewoon zakelijk, weet je. Op het moment dat het vriendschappelijk is, is het gewoon weer wat anders. En ja, dat moeten jullie wel gewoon opletten. Als je iets wilt, moet je gewoon vergaan, gewoon, weet je. Laat niemand tegenhouden als je niemand zegt van, dat lukt niet, wat lukt niet. Kijk naar de grootste bedrijven, gewoon naar Apple, Microsoft, al die mensen, heel veel mensen hebben de opleiding deze afgemaakt. Maak de opleiding wel af, heb ik ook gedaan. Maar weet je, die hebben het gewoon in een schuurtje gedaan. Die zijn net zo groot geworden. Dus waar willen ze is in de weg gewoon. Dus, Ja, zeker. Shana, sigo nossa legal você reconhecer com outro hobby, me tem seguro que vou por assim, é uma shop mesmo que dá inspirar, pero também para fazer o qual que abo que. Ora, sou em back mais de hobby positivo, não vai nenhum caminho.